Hey, het huis van Knorretje. Ik heb zin in porno. Ja, dat voelt goed. Hey bitch, kom eens naar buiten. Ja, naar buiten, kom maar. Hey, doe eens niet zo breed. Kut! Die heb jij niet eens. En waar is je porno? Ja, schiet nou eens op, ik pak het zelf wel. Nee, Poe, dat is mijn porno. Je gaat helemaal niks zelf pakken. Vind ik niet leuk voor jou. Ga weg, jij pornoverslaafde. Doe je allemaal egoïstisch. Ik vind het echt helemaal niet leuk. Ik doe helemaal niet egoïstisch. Ik durf er gewoon niet over te praten, ja. Laat mij maar gewoon. Eigenlijk wil ik gewoon zeggen dat je gewoon moet opdonderen. Praktisch gezien heb ik ook recht op goede porno, dus laat ik maar. Wat is er allemaal aan de hand? Poe, kijk, ik heb iets uitgevonden. Foto's penetreren met je voeten. Jippie. Het is echt pittig geweldig. Wat doe je nou raar? Ja, ik begrijp het allemaal niet. Iedereen doet allemaal zo raar. Kikkeboe. Paar momentjes later. Zijn dat nou de Teletubbies? Die dansen altijd zo raar. Shake your money. Hey. Bounce, bounce, set it off, make it hard, never soft. Move your body to the bass, rock star. Face, how low can you go? Shake that ass on the floor, pump, pump, pump it low. Freak that shit, you dirty hoe. Ja, ik heb hem net van achter genomen, het was lekker. Hebben ze nou seks? Dat is niet bedoeld voor kleine kinderen, tijgertje. Ogen dicht.